Goedemorgen allemaal. Voorzien hij in de 11e boog op locatie bij de schrijvers van een van de finale liedjes van het Maastrichts Vastelavondsconcours. Ik zal ze zich even laten voorstellen. Ik ben Willy Soer. Ik ben Aggie Soer. Patrick Eersemekers. En Niels Dame. Kijk, veel lui hebben een liedje geschreven. En jongens, zit je zenuwachtig voor vandaag? Nou, ik moet eerlijk zeggen, het valt wel met. Het is minder als andere jaren. We hebben goed geslapen. Gisteravond nog gezellig bijeengezeten. Dus, Het is niet de eerste keer dat je dus mee doet, begrijp ik. nee, we hebben nu 5 keer metgedaan. We hebben aan 4 keer de finale gehaald. Dus dit is al heel goed. Mooi, de chic hè? De vierde keer de finale. Chic hè? En nu het gered? Of het is het niet geworden, dus we hopen vandaag dat het gebeurt dan. We gaan er wel vanuit dat we maken sowieso een goede kans. Het liedje is helemaal af. We zijn heel tevreden. Gelukkig dat het al. Ja. Nee, maar het zit goed in elkaar. De muziek is goed, de opname is chic, het arrangement is leuk. Katja zingt het geweldig. Dus ja, we kunnen het niet meer doen. Ja, dan wou ik eens vragen, wie gaat het zingen, Katja, begrepen? Kijk, daar is de zangeres. We zitten eens even... Die komt me heel bekend voor. Ik ken die gewoon. Ja, dan ga ik zalig in zingen, zo hè. Zenuwachtig? Beetje gezond spanning hè. Gezonde spanning. We gaan er een leuke dag. Als hij zegt nee, ik luister dan. Op de weekend, ja. Op een shithouse, ja. Wie heeft het liedje? Ja, ik weet niet. Oh ja, het wordt eens goed gezondigd. Dat kan ik nu zeggen. Ja, de Moeliaan. De Moeliaan. Ja, geschreven op Katja. Ja. Tuurlijk, lekker mooi hè. En dan best een moeilijk. Het is een heel leuk nummer. Maar ik moet zeggen, die aandacht vind ik ook heel erg leuk. Dus we gaan er gewoon een leuke strijd van maken en tot het beste mag winnen. We zijn van nu binnen aangekomen bij de 11e boog. En we gaan met z'n allen gewoon van lekker ontbijtje krijgen. Ontbijtje. Krijgen we ook spek en eier? Ja, staat hij klaar. De heren hebben goed gelachen, geloof ik. Dus... Kom loeren, spek en eier, kom loeren. Het heeft Stefan dus gesponsord, hè. Weg! Oh, spek met eier. Oh. Dag onze. Toi toi toi. En zenuwachtig. Beetje hè. Buurt erbij. Wie ging de soundcheck? Goed. Heel goed. Ja, we zien dus in de platte zaal nu of de Maastricht Musical. En ik zie dat je chef van hij is kom met. Chef, mag ik voor die gaat vragen, jong? Natuurlijk. Och, Angelina zocht erbij. Hallo. Prikkellemonade, zei. Zit je al zenuwachtig? Een beetje. Maar het is nog onder controle. Welk liedje zing je? Nummerke? 3. En dat het? De eerste, de laatste. De schoonste, de beste. En dat is geschreven door? Suzanne Volhaber de tekst, Patrick Gummels, Philippe Breuzer de muziek. Oké. Toi toi toi. En Sjat, al zenuwachtig. Zenuwen hebben we niets meer. Zenuwachtig. Jawel, ik voel me te blubber. Kuur, Igor. Wie heeft het liedje? Ja, wie heeft het? Vandaag heb ik geen tijd. En dat is het liedje nummer? 5. En weet je geschreven? Noël Fabri. En maar de boom. De Po. Oké. Dames, veel succes. Toi, toi, toi. Keer ook aan. Amuseer u. Doe je nog een zalige vastelavond, hè? Hoe is de broer? Hey,
dit is er weer eens met. Ja. Ja, ik moet me even voorstellen. Weer zien we TV Prikkellimonade. Ah, allee. En we hebben altijd één week een nieuw film op huis staan. Ja. Dus dan kun je nu ook in. Is dat erg? Nee. Als de Loer maar niet erg vindt. Nee. Over het zie dan. Ja. Zijn we het liedje? Het laatste geleesje. Het laatste geleesje. Zelf geschreven? Ja. Muziek en tekst en Mark Kwaad heeft geholpen met de muziek op te schrijven. Akkoorden. Wie zingt het? Veerzelf met de jongens van Super. Veerzelf. Oh wee, hoe zien die? Oh daar, ja, oh zie ze, oh ja. TV Prikkellimonade. TV Prikkellimonade, ja zeker. Die kunnen ze halen. Ja, maar wie komt ze niet mee in, die? Mich komt ze niet heen, nee. Qua figuur niet en qua alles niet. Zeg, wat vindt ze ervan dat ze met gaan zingen? Ja, ik zeg, ik heb het is niet de eerste keer dat ik op de buurmond stond. Ja, nee. Maar dat is wel echt de eerste keer toch ja, echt de nerven op gewoon. De nerven? Ja, echt. Zenuwen? Ja, op zo'n streeks nerven. Nerven? Is dat een streeks? Veldeke.nl, ik heb hem moeten opzoeken. Oh, dat Nerven Duits was? Nee, dat is gewoon mijn streeks. Nou, gaan we opzoeken. Dus het toch vanzelf die gaat kunnen leren. Godverdomme, dat wil ze niet. En stond er bij nog een oude super. Zegt u de naam eens, jong? Dat ze er nog één kwijt of zo. Ze zitten er 72 jaar getrouwd geweest. Is hij weer getrouwd geweest? Ja, dat was zich toch, of niet? Weet je niet wie? Waar staat? Maar gewoon niet goed. Ja, denk je wel. Noem de naam eens even, jong. Remco, of Gemer, maar niet goed. Zeg, en wat vindt ze leuk om weer op de bühne te staan? Ja, ik geloof dat ik met moet doen, hè. Wat bleef? Ik geloof dat ik wel met moet doen. Ja, maar vindt ze leuk om weer op de bühne te staan? Ik vind het hartstikke leuk. Is de weer zo wind, een onweer lang gestopt. Hoe bleef ik onder John? Ik ben de eerste wereld wie van zijn tijden. Ik ben de beste die de nood verschrikkelijk is. Ik ben de schoonste zin met ongegründe hagen. Die tijd of maand, jongen, wie kan van niet. Wie denkt ze best alleen geweest? Misschien 6 tot 8 jaar. Ieder jaar heb je present, hè? Ja? Sowieso, ja. Ben benieuwd wat voor nieuwe ik om met maken. Ben ook benieuwd. Kijk even dat kind, zoon van Veelander. En die wie denkt ze ziek geweest? Zolang als dat er al bestaat, alleen de afgelopen 2 jaar ben ik niet tegen geweest. We hebben de concurrentie even gewoon uitversen naar. Wat zaten ze? Ja, de krijgt het zwoer, ja. Ja, dat weet ik wel zeker. De krijgt het zwoer. Dat denk ik ook. Want die van Super doen ook met daar. Ja, zeker. En die kennen ook het ervan. Ja, die springen op dat podium, dus ze moeten ook gaan springen. Ja, zie je. Op zijn mens. Ja, zeker. Ik geloof altijd shake, hè. Aardbeving. Wat, liefste sheten? Altijd shaken, zeg ik. Oh, shake. Plaatselijke aardbeving. Oké, dan gewoon maar zeggen, dat zien ze, let op hè. Ja, zeker. De vijand. Ja, zeker. Let op. De chef komt steeds kort erbij. Zuster die hoeren. ik heb het al, knippen. Zo loeren. Ik heb hem luisteren, ik heb luisteren. Zeg.
Je bent juist bij de concurrentie geweest, hè? Ja. Ja, daar moet je opletten nu, hoor. Ja, Daar zit een gooien bij. Ja, dat weet ik. En vooral die vuil rooijongen van Zoepen, die zitten er ook erbij. Ja. Ja. En die gaan natuurlijk springen op dat podium. Dat is niet erg. Katja kan dat ook. Je hebt gezegd, ze mogen springen. Katja goed zijn gewicht in de strijd. Goed zo. Maar let op, want de chef die komt steeds kort daarbij. Die heeft oerenwiek met de olifant, hè? Ja, je kunt alles afluisteren. Niet te veel zeggen, niet te veel zeggen. Dan is iedereen aangekomen met Patrick Ummels. Dit is met 2 liedjes. Patrick, vertel eens, welke liedjes? Liedje 3 en liedje 7. Liedje 3 is de eerste, de schoonste, de eerste en de beste. En liedje 7 is alles. Alles. En heb ze gooien hoop op te winnen. Allemaal sterke nummers. Daar zit er 5 bij moest van zitten, die kunnen alle 5 meteen winnen. En die andere 2 die zitten er zoenen bij dat eigenlijk iedereen kan winnen. Maar ook voor dit jaar heel veel succes. Dankjewel. Daar zit dit jaar al met. Jawel. Met welk liedje? Nou, dat moet ik ook draaien. Met welk liedje des te met? Nummer 2. Oh, die was ook tegen met 2 nummers. En wie heet ze? Vandaag heb ik geen die. Oh, dat is leuk. En misschien goed is het niet. Oh, en die geeft ze Fabri, hè? Ja, dat ben ik. Ja, Fabri. Dus ik heb toch te... Ja, ik wou even aan twijfelen. De zus jongen, hoe dat is anders. Dus ik wou aan twijfelen. Ik denk, is te doen.